NOS 8 uur journaal. Nieuwe verkiezingen in Peru zonder Fujimori. Eerste gouden medaille voor Nederland. En componist Lou Wendy viert 70ste verjaardag in Vredenburg. Goedenavond. In Peru heeft president Fujimori vriend en vijand verrast met de mededeling dat hij nieuwe verkiezingen uitschrijft. Zelf stelt hij zich niet meer herkiesbaar. Nog maar enkele maanden bezig aan zijn derde ambtstermijn was Fujimori deze week in het nauw gebracht door een corruptieschandaal. In het schandaal speelde zijn eigen inlichtingendienst de hoofdrol. Direct na de toespraak spoedden honderden tegenstanders van Fujimori zich naar het presidentieel paleis. Ze vierden het totaal onverwachte besluit als een overwinning. Nos sentimos libres, contentos todos los peruanos. Fujimori zag zich in het nauw gebracht door een video die donderdag op tv was vertoond. Daarin was te zien hoe zijn belangrijkste adviseur en chef geheime dienst een parlementariër omkocht. Er zijn aanwijzingen dat de man bijna 20 oppositiepolitici heeft omgekocht en gechanteerd, ten einde Fujimori een ruime meerderheid in het parlement te bezorgen. Algemeen wordt aangenomen dat de militairen, die zich stoorden aan de onbeperkte macht en arrogantie van de chef inlichtingen, de video uit diens kantoor hebben gesmokkeld. Fujimori kondigde gisteren aan dat hij de door alle Peruanen gevreesde geheime dienst zal ontmantelen. En hij maakte duidelijk dat hij geen kandidaat is in de nieuwe verkiezingen. In estas elecciones generales, de más está decirlo, no participará quien habla. Deze mededeling riep onmiddellijk argwaan op. Fujimori is de afgelopen jaren over lijken gegaan om aan de macht te blijven. Zijn kandidatuur in de laatste verkiezingen was illegaal. De stembusgang zelf, enkele maanden geleden, was frauduleus en riep heftige protesten op. Oppositiekandidaat Toledo vreest dat Fujimori nog een joker achter de hand heeft en zich helemaal niet wil terugtrekken. Wanneer er nieuwe verkiezingen komen is onduidelijk. Sommige politici van de oppositie hopen binnen 4 maanden. Het eerste Olympische weekend in Sydney zit erop. En de oranje equipe heeft zich duidelijk gepresenteerd. Naast het zilver voor de vrouwen-estafette zwemploeg gisteren met Inge de Bruin, was er vandaag de eerste gouden plak voor diezelfde Inge de Bruin. De Bruin. Inge de Bruin zwom vanochtend op de 100 meter vlinderslag met overtuiging naar een gouden medaille. De eerste voor Nederland. En ze deed dat in een wereldrecordtijd. Daar is het goud in een nieuw wereldrecord! Het was het 10e wereldrecord voor Inge de Bruin binnen 1 jaar. Je ziet eerst je naam en dan inderdaad de achterbaan 4 zie je dan nummer 1 en dat in een wereldrecord. Dan gaat er zoveel door je heen. Dat is eigenlijk gewoon een onbeschrijfelijk gevoel. Pieter van der Hogeband plaatste zich vanochtend voor de finale 200 meter vrije slag. Hij ontnam in de halve eindstrijd zijn grootste concurrent Ian Thorpe zijn wereldrecord. Hij kan het zelf niet geloven. Een zekere medaillewinnares is wielrenster Leontien Zeilaert van Moorsel. Op het nummer baanachtervolging plaatsen ze zich met grote overmacht voor de finale. De kans op goud is groot, want in de halve finale vestigden ze zelfs een nieuw wereldrecord. Ze kan nu stoppen, want ze heeft haar tegenstander ingehaald. Maar ze wil dus doorrijden om dat Olympische record te verscherpen. En dat doet ze ook. 3:30:81. Het publiek heeft het nauwelijks in de gaten, maar dat komt dan nu toch. Een grote verrassing was de eerste wedstrijd van de mannenvolleyballers. De titelverdedigers troffen een van de grote favorieten voor de titel, Cuba. Met geconcentreerd spel werden de Cubanen opzij geschoven in 3 sets. 3-0. Op de grond. President Wahid van Indonesië heeft vandaag de druk op de familieclan van oud-president Suharto verder opgevoerd door de ontwapening te bevelen van de tientallen lijfwachten die de Suharto's erop nahouden. Gisteren al moest Suharto's jongste zoon Tommy zich door de politie laten ondervragen over mogelijke betrokkenheid bij de bomaanslagen van deze week. Volgens analisten is het aanpakken van de familie Suharto spelen met vuur. Het huis van Tommy Suharto in hartje Jakarta. De sfeer is grimmig, want de Suharto's hebben zich omringd met onderwereldfiguren die overal in de straat staan opgesteld. Het troetelkind van de voormalige machthebber meldde zich gisteren zelfverzekerd bij de politie.
Die liet hem na 2 uur weggaan wegens gebrek aan bewijs dat hij iets met recente bomaanslagen te maken heeft. De glorieuze Suharto-dynastie is in verval. Een voorbeeld daarvan is dit chique villa-project van de tweede zoon Bambang. Huizen staan leeg en het gebied is nu in handen van de staat. Suharto's zoon heeft namelijk een schuld van 1,5 miljard gulden. Oudste dochter Tutut bezit de tolwegen, maar daar hapert ook het een en ander aan. Toen de economische crisis uitbrak, liep de schuld in dollar zo hoog op dat investeringen stil kwamen te liggen. If you see, you know, the all of his her outstanding debt, it's impossible for her to service the debt. But I believe she has still, you know, the lot of deposit, let's say 100 million of US dollar outside of Indonesia. Juist vanwege die rijkdommen is de macht van Suharto en zijn kinderen nog steeds groot. Ze worden gesteund door een uitgebreid netwerk van militairen, zakenmensen en anderen die tijdens het oude regime hebben geprofiteerd, zegt politiek commentator Wimar Witula. It's just like a big system of organized crime. Whatever the Cosa Nostra has, they would have. The money, the weapons, they have money laundering operations, they have even drug traffics, and they control some of the media. And employ some of the best professional people. So they are very strong. And in fact, they are stronger than the government, except that they don't have the support of the people. Voor Witula staat als een paal boven water dat recente bomaanslagen het werk zijn van deze aanhangers van Suharto. Of het ooit valt te bewijzen, vraagt hij zich af. In de golfregio loopt de spanning op. De Amerikaanse minister van Defensie Cohen heeft Irak vandaag gewaarschuwd voor de bedreigingen die Bagdad richting buurland Kuwait uit. Irak eist olie terug die Kuwait zou hebben gestolen. Irak heeft op zijn beurt buurland Iran beschuldigd van de raketaanval op de hoofdstad Bagdad vanmorgen. 3 raketten kwamen neer in een woonwijk. 1 persoon raakte daarbij gewond. De schade aan de woningen is enorm. Volgens Irak zal deze misdaad niet onbestraft blijven. De Iraanse autoriteiten hebben nog niet gereageerd. De spanningen tussen beide landen zijn de laatste maanden opgelopen na aanslagen door Iraanse rebellen vanaf Iraaks grondgebied. Bij een bomaanslag in de Israëlische stad Tel Aviv zijn vanochtend 6 mensen gewond geraakt. 2 van de slachtoffers zijn er ernstig aan toe. De bommen ontploften voor een kledingzaak in een buitenwijk van Tel Aviv. De explosie beschadigde behalve het winkelpand ook enkele voertuigen die in de omgeving geparkeerd stonden. Volgens de Israëlische radio gaat het om een afrekening in het criminele circuit, zoals de laatste tijd vaker gebeurd is. In de Kosovaarse hoofdstad Pristina zijn 4 mensen om het leven gekomen toen hun auto door een Noors panzervoertuig werd overreden. Het maakte deel uit van een KFOR-patrouille. In de auto zaten een man, 2 vrouwen en een 3-jarig kind. Ze waren op weg naar het zuiden van de stad toen ze frontaal op het panzervoertuig botsten. Het is nog onduidelijk hoe het ongeluk is ontstaan. Componist en muzikus Theo Louwendy is vandaag 70 jaar geworden. En dat werd gevierd in het Utrechtse muziekcentrum Vreneburg met een concert waaraan verschillende toonaangevende ensembles en tientallen muzici meewerkten. Louwendy vanmiddag improviserend op de saxofoon. Hij speelt niet zoveel meer, want Louwendy is zich de laatste jaren meer en meer gaan toeleggen op het componeren. Muziek was er altijd al in zijn leven, maar de klassieke muziek heeft hij zich, als volkse jongen uit de Amsterdamse Kinkerstraat, pas later eigen gemaakt. Er was dus geen enkele stimulans in mijn kindertijd dus, om aan muziek te doen. En ik had dus een gigantische drang om me ermee bezig te houden. Op straat, draaiorgels, hier in Amsterdam, hè, opgegroeid. En dan moest mijn moeder weer naar de politie omdat ik dus vermist was. En dan bleek ik in Amsterdam-Oost terecht gekomen te zijn. Achter een drumband aanlopend. Nou ja, dat soort dingen. Dus eerst jazz gespeeld en pas om mijn 25 naar het conservatorium. En ja, eigenlijk in klassieke kringen verzeild geraakt. Ter ere van zijn verjaardag de première van een nieuwe compositie van Louwendy, Koraal Variaties. Het begint met een verheven religieuze koraal en het eindigt met 2 ontzettend vulgair schetterende trombones die dus iets smartlapachtig spelen. Ja. En het leuke is natuurlijk met die eigenaardige achtergrond die ik heb, dat ik tot op de dag van vandaag eigenlijk ook, laten we zeggen, die vonken heen en weer springen tussen
het klassieke en het zeg maar jazzie, hè, het jazzachtige wat ik toch ook met me meedraag. Dat is wel een bekend verschijnsel dat als mensen ouder worden, de wortels meer belangrijker gaan worden. En dat zie ik ook bij mezelf wel, ja. Het weer, Erwin Krol. Het spettert nog wat in het noordoosten. Dat trekt geleidelijk aan weg. Dan klaart het hier en daar op. We krijgen vannacht een paar mistbanken. Het wordt een graad of 12. En dan denk ik dat tegen de ochtend in het noordwesten af en toe wat lichte regen kan gaan vallen. Maar als dat eenmaal verdwenen is, hebben wij morgen droog weer. Af en toe wat zon, een graad of 20. En een aantrekkende zuidelijke wind. Aan zee wordt dat windkracht 5 à 6. Dan hebben wij dinsdag beginnen we heel mooi. Door 22 graden. Daarna krijgen we onweer. En daarna is het gewoon weer wisselvallig weer met een graad of 17. En dit was het 8 uur journaal. De volgende uitzending is om 9 uur op Nederland 3. Een prettige avond.